Goedendag, kijk naar de weerswachting van weerblazen.nl en belooft een heerlijke zondag te worden. Op de satellietfoto zien we wolkenvelden boven de Noordzee, maar dat zijn grotendeels hoge sluierwolken waar de zon goed doorheen komt. Vanwege die aanvoer van de wolkenvelden, wel in het westen en noorden de meeste wolken, maar ook daar zeker geregeld zon. En in het zuidoost en oosten begint de dag stralend zonnig, en daar komen dan vanmiddag wat meer sluierwolken. Blijft overal droog en zoals je ziet gaan de temperaturen flink oplopen. Het wordt plaatselijk 12 graden. Enige minpunt vandaag is de wind, die waait stevig uit het zuiden aan zee met windkracht 5. Vanavond blijft het overal droog, zijn er opklaringen, daalt de temperatuur naar 5 à 6 graden. In de nacht kan het aan de grond lokaal vriezen. Morgen wordt het nog zachter dan vandaag, dan worden het 12 tot 14 graden maar liefst. Opnieuw wel een afwisseling van zon en die hoge wolkenvelden, maar het blijft nog steeds droog. En met 14 graden kunnen we toch al een beetje spreken van lenteweer. Dinsdag gaat dat gevoel snel weer weg. Vanuit het westen neemt de bewolking toe en gaat het regenen. Af en toe breekt nog de zon door. Woensdag en donderdag buien, ook van tijd tot tijd regen. En dan gaat de temperatuur weer iets naar beneden. Donderdag is het 9 graden. Dus ik wens u een hele fijne zondag. Ik ben Michiel Severin van weerplaza.nl